Goedemiddag mensen, we zijn hier toegekomen bij de locatie die ik van de week op Facebook gezet had. Dat is te doen, hè? Ja, te doen. Het is gedaan, hè? Er zit hier een gat in de draad. Van een paal uit, ja. Benen volledig Maar uit ervaring weten we dat die prikkeldraad, dat is echt, dat is verschrikkelijke prikkeldraad. Hè. Kijk. Beetje bukken. Amai. Ja. En trek dat er maar bij. Voilà. Sessa, die niet hier. Hoppa. Entree. Wat is er een dier? Wat is een dier? Check. En deze zijn pinnetjes. Ah, dat is een beer. Die wil door de kleren zo. Hij is hier als een beest, joh. Goed ja. Dat is een van in de film, hè. Je moet zien wat voor een pin dat erop zit. Bekijk dat goed voordat je uit de struiken komt, hè, Ron? Als het toch zo zou zien van boven camera's opzetten. Ja. Tenzij dat ze alles kunnen zien met een camera die er aan de overkant aan dat gebouw hangt, hè. Ik zie geen camera's, hè. Nergens niet. Ik heb het gevoel dat we toch nog ergens een barrière-deur moeten zien. Ja. Naar boven te gaan. We hebben hier al 2 barrières doorgegaan en teruggekomen. Maar eindelijk hebben we hier toch wel een gat gevonden, denk ik. Je moet zien. Daar is hem ook opengebroken. Ik denk dat we best langs de muur gaan, boys. Amai, check die doren, zie. Ja, ik heb dit eens te gezien. Dat is ook iets te ja. Daar is dan een berg iets anders tussen. En dan komt hier ineens zo'n balkje tegen met een spiksplinternieuw slot aan. Dat vind ik verdacht. Machtig gewoon. Machtige fabriek, ja.
Wat is hier binnen te zien? Broyage charbon stond erop. Dat wil dus zeggen dat dit een crusher is voor houtskool. Waarschijnlijk om de ovens te vullen. En de houtskool die ging er op deze manier in. En die komt er op deze manier weer uit. Super fijn. Gigantische elektromotoren hier. Die moet dan ook dus naar boven afkomen, dat is niet met een rook zo alleen. Ik weet niet, ik denk niet dat we hier alles van kunnen zien. Kijk eens hoe dat daar is. Ik zie hoe dat is. Een beetje donker aan. Zult er? Camera, ja inderdaad. Oh, Tommy heeft honger. Nou, merci. Hongertje. Ja. We moeten beter gegeten voordat we hier binnenkwamen, want daar in de verte zie je nog een soort van, ja, iets dat op rails loopt. D-Fourneuze 5 staat erop. Hier aan die zijkant zijn allemaal, ja, ik denk dat ze dat open kunnen maken. Zo te zien. Ik ben echt benieuwd wat er hierachter ligt. Wat is hier dan? Ik word het niet uit, want dat is wel redelijk veel dus. Hier is precies al wat meer beschaving geweest, hè? Ja. Toen met mijn bakriesblad. Ja, dat is wel een slechte moment om dat tegen te komen.
je niet genoeg. Hier zijn precies toch een soort bureaus geweest. Dat is gebrand hoor, echt de kaart verbrand. Dat is er allemaal ingestort daar, gewoon een brand. Ah, de lift. Die zullen we maar niet zetten, hè. Oh, een drankautomaat. Ja? Dat is de eerste manier als je maar rot een trap hier als buiten. Kan toch niet. Zout. Daar ga ik niet op aan doen op die trap. Ik ook niet hoor, als je leven niet. En in dat gebouw hier kun je niet... Ik ga ook niet meer naar boven, hè? Ik ga gewoon misschien. Je weet wel een beetje meer. Oh, cool. Dat is een cool gevoel. Een cool gevoel. Ja, die van mensen die ook gezien, kijk niet naar beneden als hier staat. Hier staat hier dus wel een beetje hoog. Hier is er tussen splitjes. Oei, dat is niet naar beneden. Hè? Oh, die is erop. Daar moet uit. Kom schat. Dat is veilig hoor. Ja, zeker veilig. Deze Joseph, je ziet, die stroommachine op rails. Na lang zoeken hebben we hier dan toch eindelijk een trap gevonden die ons de binnenkant van dat spelletje kan laten zien. Ja, niet waar? Niet waar? Oh. Hoe zot is dat hier? Ga niet mee. Ach, zat. Ach, zat. Dat is hier helemaal overgroeid, ja. Hier zat hem, ze. De bediener van het machine. Ja, wel hè. Ah, die deed dat stuk. Geen flauw idee, hoor. Ik snap geen ballen van hoe dat hier Ah, hier is marcheert. de trap naar beneden, hè? Hier rechtop. En dat is een trap omhoog, en dan wordt hij omhoog. Hier, ja. Ja, dat weet ik niet. Volgens mij zijn hier al eens geweest. Ja. Volgens mij is dat gewoon exact hetzelfde, maar dan zitten we wat verder. Deze. Mijn. Als je kijkt, hier zit de machine op. Dat is een totaal andere machine. Ja, daar ging je dus iets aan het filmen juist. Vergis ik me nog. Gaan we daar? Ah, hier vast. Vast.
batterie. Ik weet het niet. Dat is het niet meer. Bij een moment dat je punt niet meer daar te doen. Stinkt hier, hè? Dat trapje. Nee, dat wordt ook. Mannen, je weet dat we graag klimmen, maar we gaan hier niet alles beklimmen, want daar zijn we hier morgen nog bezig. Tot klimmer, kom nog. Dus we gaan verder, want Tommy wil klimmen. Ik moet echt niet naar boven gaan meer. En als je je afvraagt waar dat hij wil klimmen, daar wil hij klimmen. Precies of die gaat daar op dat trapje kruipen. Maar ja, we zullen zien. We zullen zien. Zie je van stier bezig? Hè? Zou er een stier zijn, denk ik? Geen idee, jongen, geen idee. Ik heb daar nog diep te laag zitten. Ik denk dat jullie er in tunnel in moeten. Ja, gewoon er een tunnel. Oh, nice. We found a tunnel. Niet zo hoog. Het is juist de hoogte dat je spinnenwebjes in een pakjes gaat krijgen. Ik zie mijn kop recht in het bal. Oh, sorry. Kijk dan, ik zou naar mijn broek schijten voor op dat eerste verdiepje te gaan en jij wilt helemaal naar boven. Waarom dan? Dat is een toren. Ja, maar ik wil niet zien wat erin zit. En hier gaat niks in zitten. Water. En een rood piscine. Moeten we er nog helemaal rond? Ja. Allee, jongen, meer niet meer. Ja, ik weet niet op die trap recht naar boven gaan ik doen condition. Hier kunnen we binnenkijken in een toren. Het is helemaal gevuld met water. Hallo! Hallo! Shit, ja. Nu zou het proberen. Het lijkt wel die enorme antenne in Tsjernobyl aan. Oh, deze trap is kijk stevig. Ik ben geen stevige trap dan deze, bestaan niet. Echt waar. De twee dikke bouten elke keer vast. Komt goed. Gewoon recht weer ook. Oh, fuck ja. Ik heb naar beneden gekeken. Maar ik denk niet dat ik nog verder omhoog druk, kameraad. Huh? Ik denk niet dat ik nog verder omhoog ga. Ja? Nog eentje doen, ik zeg.